Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sa sabay yo kromo we wato we spoke de mama serna. Anyong sustra na se periodi. We karif ko archi en luku de prespator wan. No ya so. Nowadays ti de na day archimang lukumang de verstandag no na high time for kisenteng. Na Europe of a rounder, de stemetak Europe of a rounder, go om taki, iwana go moro betere, of iwan go terug in one thing. Of kan die wan tron furs to speaker, die fasin wan planga wan udu, die no man pur moro, die sabito, dati of iwan just wan last water fisi. Wan nan dat de liba baka jare regeren disi, fukon puri, tapa diri, chari ko potin water fika, spartel mooi. Ma sab wansani, tak sapakara, beteji, krobia, tak yere ja, jompo ini choro watera. Diri te kondamyon, nyayu emis don janga bararut. Ya Mas Arkambo, tide o tak tori, tide tori mustaki. Ma pos mi bijing, ma bar ala de senam odi na trase. Ala de diaspora senam we bar de odi. Omdat unu pusanan sefsa, o leg bepaalde sa uit. En arki hari bangi kong, en de arki precies safe zijn senam. Want unu na trase, we jere tori, en we welkom, en de tosa we leg uit soms de tru. Maar unu pusanan sefsa, we tak precies van de sande. En daarom tide, zeker al 2 minuten, 3 minuten, moet ik over grotori. En daar ben je een beetje direct, Mas Arkambo. Ja, direct. inderdaad. Ben zo'n nu. Dit is nou een bewijs, zei kiesie. Want BV die mij kan zijn. BV. Bereidsverklaring. De poot is mij kiesie. Ik kies wel grom. En dat zei ze. Want je lukt zei ze. Op een gegeven moment, from heb ze. Wat lo from moet je. Zou wel manja in een kondre. Bepaalde bedrijven, pressie. De maar from. Ja. En je ziet dat je. Die kies een bereidsverklaring. BV. Dan go naar een landmeter. En na landmeter dat hij in een verklaring die schreef hij dat hij als een verval baka 60 mung. Dus if je torno zit via landmeter naar een gles, dan baka 60 mung hij verval. Ja. Maar dat zei denk ik zo nou. Een landmeter is zo goed dat je er nou eigenlijk dichtbij als 60 mung. Ja. Dus de wacht hem nog voor. Dus allemaal een landmeter. Ja. In feite ook creëren een situatie. Ja. Vika is spartel een visie die den choro wata. Dat is. Mooi zo. Dus dat is dat door dat de fom dan de mo hossel zijn dat glis is het tori maar dan mi a papira no mine carne ete me libasan so met tak operator omdat mi a kwitansie maar bewijs wat er gaan ja. Pe wamango go teken papieren naar een landmeter. Ja. Dat een landmeter legt allemaal uit dat hier no. Want soms in bij 13 doezoen, in bij lees je bij 15 doezoen. Ja. Na landmeter. Ja. Maar amam zit daar niet. Ja. Want die ik story dat bij de go morofara na domein. Is dat toch? Ja. Dat hij tegen maar dat hier no eigenlijk ik ben bij 15 doezoen. Ja. Maar omdat voor versnelling. Ja. Toch? Dan moet je nog 8000 SRD betalen. Ja. Omdat ama e geef aan ama e tegen ama dat hier no mi pa on chuku. Ja. Mi pa on chuku no man voor gles. Dat ama dat ja. Mi pa on chuku no man voor gles. IT dusum. Je begrijpt dat je te ama te kasani ama pai. Da mai take me dat jong sa regering die jong moeilijk. Ano regering? Nee. Want dat is direct chan toch. Ja. Chan moeilijk dat hij is geen regering, is geen chan. Na een combinatie voor landmeter. Daar heb je die mensen die vrommelig zijn. Dus in feite met mi borga Santa Mora Growan. Ja. Sami e verstang na altijd dus no sade maidu. Luko ya demande speculeren. Ja. Grong. Ja.
Ja. Maar daarnaast, de man die nog opgrond, Ja. bijvoorbeeld nog maar speculeren. Ja. Dat de man kon speculeren aan jugron zijn recht tapu. Ja. Dat man kon play dape. Ja. Voor één kan make money. Ja. Dat jullie dat door zei. Dat je tak naar president. Je tak naar regering. Ja. Terwijl naar ambtenaar. Ja. Ik kan geen moro fini. Als je refite bijvoorbeeld, want je leest, Kotaki Gofgo. Registreren voor koopkrachtversterking en portissement. Yes. Dat dape serefi. Dat de mij leggen uit dat jere nog. Mi kan zetten je. Maar eerst de moena mio teken. Je verstaan? Ja. Terwijl naar rechter tapu. Na ambtenaar die moest doen aan werken. We zijn een stelletje corruptelingen in dit land. En dat zo, als er niet gebeurt, dat je vindt dat naar president of daarna regering. Want jere ja zo, wie zo maskita seref fada watera. Na chanskul. Ja, en daarom met de regering, met de minister. Minister, grondzaken, onderminister met Takangonu. Check dit toch dat die. Ik raad het omdat ano boom. Wat amandi kisa grong. Nou, poti mangba. Ja. Dan mam go take one IT dusun go leno IT dusun. Ja. Go pay da ma pay alan meter 15 dusun ba. Ja. Dan ik begrijp dat 23 dusun. Maar mi wan sabu wan sani, mi wan actie wan sani, want in de bezig hangen de soort Ja. van dat. Te you go na landmeter, Ja. want fugo kisi a perceel ai. Ja, ID. Ja, wan grond kartak batok. Ja, maar het is niet een officieel nog, want dat domein omschrijven het op ZTT. Dus Nee, me bedoel, nanga dat je ook wel na landmeter. ja, dat is zo. Nee, me vraag is, Ja. a landmeter e komarchi baka. Ik hoor. E komarchi baka. Oké. Ik hoor dat zeker aan mij komen. Dat min om leed. Aan mij komen, Margie. Maar alleen gewoon het feit dat de mij druk zijn. Want betekent maar ze gaan betekenen een landmeter in die Ja. toch? Dat baka tumu igo. Ja. Ja, maar als een dagles ba. En denk maar, dus Ja. alle mijn school was aan toch zo gewoon naar gles. Ja, na. Terwijl als aan de ina, Adena mala. ama la ergens. Nee, en ama sabif zijn de meke potenda. Ja, toch, ja, de man die er ook dat pe Ja. op alle man. Ja. De mensen dit toren voor de man tegen laten dat hier no. Is als aan verval toch? Ja. Dus bim go juang. Maar uiteraard dat de toeman dat die Hey. a combinatie voor een landmeter na ngama Ja. dat de tomato teji tak jongen Hey. na regering Ja toch? na regering Dat die. na regering maar de man en na dat ipsa en Ja. na kwechi disi die kwechi Ja. na parse bedrog creëring Met hij. En daarom met hij maar zeggen gaan Ona, we takken toe. ja Te je ego stem. ja Gebruik je verstand. En denk dit door samen tegen je. juist Allee, door dat hij denk je. want in begrijp dat tego stemt die de na sasa ba yokromo kan doen no sapsa inflatie maar me leg hoe uit inflatie want taki you money is more waarde Ja. lek sabe de Ja. omena inflatie bij de 2020 Ja. takanga mi Dan boevoeru maar zeggen. abe hi Ja, dena weet dia de 5,zoveel %. Ja, meneer. Dus dat want de regering die zaken kon Ja. you money op more Ja. waarde isabi toch Mhm. want mi yere misi kaba be lek wan tori uit over afo baka dang taka dambe sorgo no yere no desan dat na gotrotori isabi toch Met hij. na gotrotori Ja. want tanga op het laatst da a regering waaronder misi kaba be da ini die verstaan dat de man bem go pay de Amerika wan money ma masara misi kaba mi wan seni take fi sape de man ber masara sarjo dilap go accent sam sa dape anga danfu sural ko Ja. afo Ja. baka dang Ja. de go accent de no taka baudis moro Nooit meer am die takken toe. verstaan Am tega volk te dit op van melukuno no. Te de man go op podium. Dat de man leg bepaalde zaken voor via pi dan via pi corrupt dis dat die. Maar ik go tega volk tak hier no. Doe bedrijf, want kan hij vergeet die, ja volk vergeet die. De heeft een man tak doe bedrijf. Dat staatsschuld bedeelde miljarden. ja Hoe dat toen die babaka. ja Isabi toch? Ik hoor ik ook toe. Ik zei dat die evaluatie, money senantie is Ja, ja. erop. Ik raad het ook. Was aan sa afvallen sabi, vooral de vrouwen, de huishouden toch? ja Die wil go bij wat olie, spaceolie toch? ja En die gaat de olie bij paia. na negate kolo Die gaat de olie bij paia toch? ja
Isa del rey na chotelal. Ja. Ni wakti apripo, yo te lalbe bouw om tot centrale. Ja, dat is het. Ibe kan go bij dala. Ja, dus dat die. Isabi toch, want normaal na de banyi serefi Ja. en centrale bank, Ja. julek borgu di aberrecht, Ja. ino be man go bij. Nee. En you age money ino be man chisto. Nee, helemaal. Maar de beskatter toch. Ja, Dus next bueno. no bede toch. Not no be Dus there. die bagaga bangi next no dena bangi moro toch. En na ede fast netje be de tante Jenny. Ja. Valuta scharte. Volledig. Hier no. Die ben gaan vakantie. Ja, Asan bene no kataki. Dem go na binare ya chotela de kis wa de top tio de dagba. ja, maar isap seibe kan do. Ai. Attendati, Ja. ja was man Holland toch. Ai. Dat kan das man buy one sanja. Ja. Dat je ba also serna money. Mhm. Dat je buy jasma das ma dia ti ko water. Ala Dat de so no mo. so fromusa. So from buya. Ja, ben tegi. Maar ja, maar er gaan do wa poku tu. Ja, maar me kona Ako tawa poku dale. Bino bang. Okay. Chago. Want nowadays, Hmm. de man is spartel. Ja. Want na tuman die dit kandidaat na parse bedrog NDP so bu so nyandri prisiri. Ja. Verstaan voers to speakeri. Isabi toch las watera fisi. Aha. Je verstaan dat de man dat die ekot nap ta podium etaki if de lasa verkiezing dan na fraudeer a regering die fraudeer. Sobu Sofia P fraudeer. Ja. Maar mi wan actie de man die e jompo takasan dati. I verstaan a man die bij je tante Jenny na nga waka. Ano tante Jenny fa vrouw ne. Miss Ingrid. Ja, anga waka passi. Fa man dat neng. Yep me. Da man dati isabi tok. Pakito no dede. Ja, Ja. de maf abop no dede. Di de machis de manga de stembus. Di de be sukuf chadengwe. Ko sapsa no be mitu 2015. Ja, ko sapsa no be mitu no want tak trouw be de. Tak na boom verkiezing. Terwijl de man be chiru no. I verstaan. En if anu gwet kot biji tonto na biji tonto dan koti dus de man berika tak if me fura ma te furtu. Asa de wa mooi sani. I verstaan. Dus die de man sap sa de do en de man sap tak de lasi. De man spartel de man las water fisi. I verstaan. De man spartel no. No ite si van een vis heb spartel te tro en ga shoro. Misschien ja. E beji ote gato kan tro water jeng. Na precies asan disi. Precies asan disi de man na leki te wan fisi da adrei de beji god of alenkan kong fa ka fen watara fa kan go shwem baka ye first tang na sheriff santati e mit NDP no de man is partel ze zijn net een vis op het droge je sabi toch en de man shalasi maar je sapsa de man play no de man blijft no last voeren. Oké. Maar las dat door, lassie. Je verstaan. En dat de man kon beetje leren. Dus dat wataki is een verschrikkelijke misleiding. De man beetje zet me aan keba. Dat je van verkiezing, if de lasa verkiezing, dan een fraude dat feti. Dat uno de. En sinds u de, u sap dat altijd in na vreedzame verkiezingen. Dus met beetje des maar van paarse bedrog. Teki lassie. Je sabi toch. Want sana sandati, mi want to vraag voor stel. Want mi me kujere wan poku. Maar mi want to vraag voor stel voor zo na poku. Ik denk taki. Tante Jenny de nummer 1. Maar bij de gekozen in haar vorige zandtocht. A termijn disi. Ja. Abowelig. Nee. Dus zij creëren in een verdediging. Nee. Of in een je herstelling. Ja. In een bewillig. Missie kaba bewillig. Nee. Zijn er. Ja, maar denk eerlijk, ja. Omdat, alvast van man de gekozen, eigenlijk een hora volk voor de gekken. Want dat volk stemt figo behartig in belang. Natuurlijk. Ja. Ja. En dat je stelt volk teleur dat iedereen dat deed. Je kon naar het podium. Je kon leggen uit dat je voel lassie. Isabi. Na you make you partij lassie. Isabi toch. En je shitaki. De weet dat over een jong passie. De shitaki na masara. Santoki konanga jong passie. Ja. Ano de man de predik de nieuwe weg.
na santo ki kan anyong pasi, want danyong pasi be meki, in yo weg be da ini, a jompo. Ja. A jompo gwe, anotang, Nee. ma santo ki tan horen, Ja. isabi to, ene waka. 5 na torda. Helemaal goed. Ik ben ook denk dat ze sana NDP of mi arkiwang masot. Ja, lepsani fu masa durga ya kasanati. So tot taki yung So dotta. yamang Niet de mijn leerders maar kosi. Ze kunnen niet debatteren. De normaal redeneren, wat gezonde Ja, redeneren. maar die is- De mijn leerders maar taki me kosi me rigeri me meki bari dat je zie we na discussie. ja maar sa durga do durga na NDP ra. Ja. Maar intern ama kos de man. Intern. Nee, want de mijn Wala. spartel dat Met tegen peto. yung dus ewa kebe bong da bo drain. Ja. Maar disi Smerig. is niet voor a volk. Nee. Nee, aan of afvallen. De wandisi in Nee. pretend trouwa wc. If je ba wang o foste wc. Ja. De pretend trouwa daper. Ik De denk het. woron jamen. Ja, ja, ja. Maar dat na systeem de man ook, toch? Ja. Dat na NDP. Dat had Tot man. taki, visie, ko alles aan deden. Ja. En make beleid, make sani, dat de mannen daar. De man no saben. Scatter de mama. Scatter dansie. Ja, scatter, dansie, chellen. Chellen, de sana. Isabi toch, want da im luku te we takasan arki man Ja. luku ma uma decatief tak desani. Ja. Te luku bepaalde directie. De shipe de mai meki coöperatie, de mai verenigde serefi in landbouw, landheer de man de mai kom. Maar ja, bepaalde district en dat de afever van parse bedrog de ine pour desma dat die de tan hoor desma in asem denki ele etak omesani Ja. desma brote spelen de denk dat je mek desma denk taka we desma ano fouru asan dat no demoro desma no fouru in waren de op trowe nyanji den de taparen dat de luku den isabito dat ano eng mako archi wan poku. Stelen, liegen, dieven en bedriegen. Ze lichten je op waar je bij staat. De Nyandri niet prisiri, ze willen. Come, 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 come pe condusan. De Nyana heris ranan. Den vreet na pot. No fergiti shota l'altre frecti bofilon Trawan fadon Lolo nagron Cromo e bari anomi Anomi, anomi Leta faya baka De no abisheng, de no abisheng Anyone come, que wani come Ashwi wani come, ashwi wani come Mama wani come Come, come, come Come pe condusan De Nyana heris ranan Stelen, liegen, dieven en bedriegen Ze lichten je op waar je bij staat De Nyandrini, prisiri, ze willen Come, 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 come pe condusan De Nyana eris ranan Stelen, liegen, dieven en bedriegen Come, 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 come pe condusan De Nyana eris ranan So, dat die jera pok. Saya kondo. Tegi mi sayo kondo. Jere no, if de man arka poku, en de man verstand, en de man jeje,
Ja. Dat mij tak jere, kopen dak jere. Want als een zou udo, precies die na poko, Ja. zij je kon doen. Je kon scatterbaka. Yo kos libi fu scatterbaka. Hmm. Yo ma change sa ade nyong san di seti. No, Yo ma change no, it. man, you don't, man. In durf. No, you don't. En Nee, in sab wan san tak buitenland no. IMF no be vertrouwen. nee. Want die legde op dat per. Ja, Isabe toch? ja. No one of de bigi organen vertrouwen. Wanneer man zegt dat jullie zijn stelletje boeven en oplichters. Ja, Isabe toch? ja. Dus inoma change noti. Na chirio chirna na sa sanga ba yo. Ja. Koromo we wato ala de man vooral de jong wan yo chirden. Ja, En dat nog kan na vernietiging iwan chakong. Hmm. Maar des maar die sa dekati. Ja. Ja, wat durf ik te God forbid jong kabamang. Hmm. Want if I'm miso, mi no bo doera. Koutak mi na pafuk chinta. Ja. Dam sap tak mi ne cham serefi bung ina gezin. Kan dem lowe gwe. Natuurlijk. So sheng. Ja, tuurlijk. Met lowe gwe, want mi no man jere den verweet. Maar ja, soms maar ze hebben een dikke huid. Ja, man. Dus ik kon gewoon op het podium, kon naboe en leg uit. Maar ze hadden mij denk van volk, jong. De man De man denk van volk na verstaan. jere jaso. De man sa de man do. De agers de man speakery. Want deel van volk die spotin wan oru udu. Isap Ja. da watere naten da Ja. speakery e frusto. Mhm. Dat take of go puranga ambra anomang a frusto hori. Ja. I verstaan. Ja. If i ganga krubal. A edefa speaker e koti. Ja. Hij teina udu. Mm. Na dat demand is de van plan voor doen aan volk. En dat is een soort van verkapte vorm van dictatuur. Ja. Isabi toch? Ja, ja. Dat de mij make je chille je dansi. Dat hij wichi mate de na zelf pressie. Dat het te long talai futu. Want je bent niet vooruit gegaan. En dat zo zie je. En daarom make je me een roep op dat uno lau. Nee. Uno make de man burja uno. Ja. I verstaan. Want sana sani. U tek een voorbeeld met elkaar para. Mhm. Ja. Mhm. Mekar koroni, Mhm. i verstaan, borkopondo, Mhm. mekari me roep desman dat op taku chisu serefi. U tek een voorbeeld luku na de tradistricti, va de forku dape, e bondur de seref kawang. Isabi toch, de oppo coöperatie, de oppo vereniging, dat de prani de doe de sani en tegenwoordig gaat zijn kon zo gemakkelijk onder de regering die zie, dat die serf na kabinet van president i kan go if i normaal schrijf i normaal lezen maar i aba know how i want prani of zij want do dan mij schrijf a projectje en dan Ja. wordt het goedgekeurd en Ja. wordt je gefinancierd om dingen te doen. Mhm. Daarom mek ala den districti kauna Mhm. Saramaka Nikeri Luku koroni serf ka ini no i verstaan. Ja. Ja. Mij ontwikkelde serfi. Maar we tano me draaien na vicieuze cirkel van parse bedrog. De mij leren om een soort sani. De leren kosi. Leren scatter die situel. De nyama money. De mij smoko de biji sigara. Go luku pede tang. Ja. Da luku pede libio. Ja. I verstaan. En midati. No was man no doa sanda tangami. Nee, tuurlijk niet. Ja, dus Maar je u- verstaan toch? Ja toch. U gebruik u verstaan. Sabi toch. U no mek de man ko chisu Nee. moro. Vijf Alles penatori. Met tegen maar gambo, me tantaken, a volk senang, o gaskoro. Ano mi paten. Nee. Gaskoro, wa verstaan. Dus dan mag we op podium kon leggen. Eigenlijk denk ik, samen zitten. Maar ik dacht, eigenlijk, aan mijn vriend kon dat geen. Ja, want dan me luku zo'n journalist, dat de journalist een vrede stelde man de vraag. Met tegen. Dat zij doe Ai. in a 10 jaar. I te kwam kondre abrang een koers voetu, i takte kasate stormy man. Ja. Het stort. Ja. Dan in de instaatelijke regering. Dus me bedoel wie Ja. die bedrag over a koers met Ja. de 3. Want missie kaba serf beteji maar serf bouterse weilen. Ja. Dat president, if asan go so doro, Ja. ja, Ja. a koers doro 5 a volk no ma charing. Ja. Ja, dat ataki. Mhm. En a de. Ja. De kacham ga krutef de wani. Ja, maar dat geen. Ja. Nee. De baba terawan a boel. Ja. A die be op a alleen plafond. Ja. Isabi toch? Ja, isabi. Er komt geen evaluatie. Maar podet die na de. Ja. Go jaren geren dis moro woroko. Ja. Zet bubi trep jaren geren fuk moto a ini. Ja. En dankzij a president disi. Ja? Ja. Dat u kon boven water. A water motondro no so. U kan arblo, u kan doen om mensen aan die ontwikkelingen, kon inflatie zakken.
Isabi toch. Economie stabiel. Ja. Ja, say one more. If además begodoro, sabopsa. We clari. Bueno. We clari. Tra contribuie con Xanambra. Ja. We clari. Einde. So, we artiman lukuman utak no fok bademan tak botro shwiti ma paring tapu. Ja. I first ma ala so teje jaso. Ja. Bribo no. Ja. Want kapasina nga makasnechi beten wan olo. Isabi tok. En if capaciteit tak makasnechi tifi borgo ka bribi want in wan olo de tang. Ja. Ja, dus na precies zo imshasani. Mine kof korea spotu. Nee. Mine konji je story met de klinkklare waarheid. Ze dan zijn san et tak pris wat is aan We taklek fasande. Dus im sabi. En noa yuri doro fu parati. Ja. We. Ja. Maar denk boom. Ugo besen. Want alle de sans dat op YouTube. Kanaal 26.4, 5.4. Orange TV. Alle de Je man. kan volgen alle sani. Je verstaan. Dat want taki. En sami etan taki. Oh, arka poku fosi. Ja. Dat was leuk. Wo archi wan poku. Ja. Fuck aja. Mi mooi stranang amoro groen en mooi tampet op grond taboe. Waar wij ook mogen zijn, jouw plek is in ons hart. You mooi kloro, kulturu, kiwi, krakti, froko, tranga. Wel mino sapu you, mafia pisrana gro, wisata leja. Suriname voorwaarts, kom ik ubondru konawang, no mek trawang, koriu, fugueli mama srana. Siji, loro, telu, kowe siji ne, aku tresno karo kowe. Wij werken samen aan de groei van ons land. We verdedigen een betere strana. We doen het samen, zij aan zij. Kom onder konawa, stranaman. Niets anders dan vooruitgang voor ons land. Samen gaan we voor Strana. Tide na tide. Dino iki ora seso. Ano Tamara. We bouw wa moro bun kondre. Maar we bouwen geen land zonder inzet, opoffering en moed. Makandra, wisa bouw wan petre sranang. Met discipline, openheid en eerlijkheid. Tide na tide zetten we vastberaden door voor elkaar. Tide na tide. Suriname voorwaarts. Kom ik ubondru konawa. No mek trawang koriu. Fugueli mama srana. Siji, loro, telu. Kowe siji ne. Aku tresno karo kowe. Wij werken samen aan de groei van ons land. We verdedigen een betere strana. We doen het samen, zij aan zij. Kom onder konawa, stranaman. Niets anders dan vooruitgang voor ons land. Samen gaan we voor Strana. Tide na tide, we bouw wa moro bun kondre. Wacht die elkaar om. Dat doe je rapo. Hoe dan dat me bedoel. Ja. Alla de ten die me takasani. Na dat me bedoel. Sobu so trusiani na gron pranwasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Ja. Dat je shitak je jes ni keri. Isabi toch. Je jes kom away no.
Isabito, yo just Saramaka. Yo get lady dorp. Yo just lely dorp, want dat hem kwetje en dat hem tekaleri. Dat is. Je verstand en dat belangrijk. Ja. Dat prespari, dat you know wat jaja sarana man of wat jaja sarana uma. En mineng, na mazar dek neti. Kambo. Ja, mas gambu arka poku. En aussi precies apuketa ki sernamang una sernamang dorm mi. Gambu na mi uno gweliba kondri arka poku bom. Una sernam utanjaso. Utan chirafa ya ule temba. Ja, en we zorgen dat senang e kom bom. We zorgen ook toe dat ulek sernamang une trove dot it abstrati. Fu dot mi kondre na gambo kondre. We tang sernamang we hor mi kondre kring. En meer taki if in het trove dot it abstrati, dat je kan nakta pi borsdak minawa echte senamang. We taku grantangi. Tuhan teralisboka.